42 jaar, 348 dagen, Cambuur Leeuwarden en zometeen 2 wedstrijden van 1998. Hartstikke leuk natuurlijk. Hè? Als nou om die heen ziet, het is gezellig. Je ziet heel veel oude makkers weer terug. Voor mij is dat dan een periode van een eerste periode dat ik bij Cambuur geweest heb. Dus een heleboel oude man. En toen ben ik 7 jaar weg geweest en ben ik nog 3 jaar weer teruggekomen. Ja, en dan zie je weer een heleboel van die wat jongere, oudere gasten. Hè? Maar het is natuurlijk perfect om elkaar weer eens even lekker te horen. Kerkelux. Ja, hartstikke leuk natuurlijk. Het is heel lang geleden voor mij. Ik denk bijna 25 jaar geleden. Het is leuk als je in dit stadion terugkomt met dit enthousiaste publiek. Hartstikke leuk. Wat betekent Cambuur nog voor jou? Ja, nog wel heel veel. Want dat is natuurlijk mijn betaald voetbalcarrière in 1975 eigenlijk begonnen. Ik heb mijn eerste wedstrijd betaald voetbal gespeeld. Dus dat vergeet je nooit meer. Lenk Catello en Mark Peen. Dat zijn echt... en Carlo de Leeuw. Dat waren echt de goede tijden. Ik kom eigenlijk van toen Gary die speelde, Gary Schouwenaar. Nou, dat was altijd Moors. Carlo de Leeuw. Nou, Cambuur is voor mij een club die mij eigenlijk een beetje geholpen heeft met mijn ontwikkeling, zeg maar natuurlijk. Omdat ik hier kwam ik gelijk in de eredivisie. En 2 jaar daarvoor speelde ik nog bij de amateurs. En toen mocht ik aan de Eredivisie ruiken en kijken hoe het eraan toe ging. En goed, dat smaakte naar meer. En dan probeer je je goed te ontwikkelen bij Cambuur. En bij Cambuur heeft mij de kans daar ook voor gegeven. En daarom heb ik ook de stap kunnen maken hierna naar Willem II. En zo verder natuurlijk. Dus voor mij is het heel belangrijk geweest. Die 2 jaar hebben toch behoorlijk impact gemaakt hier in Leeuwarden. Aangezien u werd uitgeroepen en tot beste verdediger en tot beste speler. Ja, nou ja, goed, dat zie je wel. En ja, goed, ik had het ook absoluut niet verwacht, omdat er zoveel goede spelers hier vandaan komen natuurlijk. Maar goed, het is natuurlijk, als speler doet het je wel wat. En dat betekent toch dat je het goed voor ze gedaan hebt. En dat ze je toch gevolgd hebben in je carrière. En waarderen voor wat je gedaan hebt voor de voetbalsport, maar ook voor Cambuur. En als speler zijn, je kunt de Champions League winnen, dat is mooi voor een elftal en als speler ook. Maar ik denk als je deze erkenning van zo'n team krijgt, van deze mensen, dan geeft het ook een fantastisch gevoel.